Hallo jongens en meisjes, ik ben Levi. Ik zit hier in de bibliotheek, want het is deze week voorleesweek en ik zou graag een verhaaltje voor jullie willen voorlezen. Hebben jullie daar zin in? Houden jullie daar ook zo van luisteren naar verhaaltjes en verhaaltjes die voorgelezen worden? Ik vind dat fantastisch en ik lees ook heel graag voor. Maar wat nog leuker is, is als je zo op een gezellig plekje zit, zoals ik hier nu een beetje een gezellig plaatsje in de bibliotheek gemaakt heb. En je maakt het dan zo heel gezellig en knus en dan ben je zo helemaal klaar voor naar een verhaaltje te luisteren. Gaan jullie dat nu ook doen? Zet dan het filmpje even stil en daarna begin ik dan voor te lezen. Dan zet je het filmpje maar terug aan. Oké? Zo, zijn jullie er klaar voor? Oké, hier komt het verhaal. Er waren eens een meisje en een jongen die elkaar heel lief vonden. Ja? Ze waren verliefd, dat kan je wel zeggen. Ze vonden elkaar zo mooi en deden voortdurend lieve dingen voor elkaar. Haar naam was Winde en hij heette Stan. Ze leefden in een land ver van hier en lang geleden, toen er nog heel wonderlijke dingen gebeurden. Misschien gebeuren er nu soms ook nog wonderlijke dingen, wie weet. En het wonderlijke aan Stan en Winde was dat ze zo verschillend waren. En toch zo verliefd op elkaar. Dat was wel een beetje vreemd, ja. Dat zei iedereen. Van de opa van Winde tot de kat van Stan. Waarom ben je toch verliefd geworden op Winde? En waarom ben je toch verliefd geworden op Stan? Die vragen hoorden Stan en Winde bijna elke dag. En wat konden ze daarop zeggen? Niet veel. Tja, zo is het nu eenmaal, zeiden ze dan. Maar ze waren ook inderdaad heel verschillend. Winde die hield van rennen en van zingen en zwemmen en in bomen klimmen. En Stan, oh, die hield van rust en stilte. En mooie zonsondergangen en kijken naar de wolken. Ze spraken altijd op dezelfde plaats af, in een open plek in het bos. En dan gingen ze samen wandelen en paardrijden of naar de wolken kijken. Maar op een dag lag Stan thuis in het gras van zijn tuin op zijn rug naar de wolken te kijken. En je weet wat er dan gebeurt als je zo een hele poos ligt te dromen en te genieten van de zon. Tja, dan vergeet je de tijd wel eens, hè. En dat is niet zo erg misschien, als je tenminste niet met vrienden afgesproken hebt. En dat had Stan natuurlijk wel. De tijd vloog voorbij. En Stan lag nog te dromen. Winde was al een half uurtje eerder op de open plek gekomen in het bos, want ze had weer hard gerend natuurlijk. Maar Stan die was nergens te zien. Onmiddellijk rende ze rond en rond en riep ze zijn naam. Maar er kwam geen antwoord. Ze rende rond en rond en steeds ongeruster werd ze. En hoe ongeruster ze werd, hoe sneller ze rondrende. En hoe sneller ze rondrende, hoe minder ze de grond begon te raken. Echt waar, na een poos raakten haar voeten de grond niet meer. En begon ze te zweven. Eerst maar net boven de grond, maar dan al gauw een beetje boven het gras. En dan zelfs boven de paardenbloemen uit. Ze spreidde haar armen uit en bleef staan roepen. Ze merkte het zelfs niet eens dat ze boven de grond zweefde en dat haar armen lichtjes op en neer bewogen. Maar dan plots, pats, in een flits, was het gebeurd. Ze was veranderd in een vliegensvlugge vogel. Haar jurk veranderde in een bruin verenkleed en van het voortdurende roepen waren haar lippen zo getuit dat het wel op een snaveltje leek. Ja, maar ze zag het zelf niet. Ze merkte niets. Ze kon alleen maar denken aan Stan. En ze fladderde verder, op zoek naar hem. Hoger en hoger door de lucht. Nu intussen was Stan wel al wakker geworden, ja. Hij was nu ook niet zo'n slaapkop. Maar toch, hij merkte aan de zon dat hij zijn afspraak al zo'n ongeveer een half uurtje gemist had. Want de zon stond nu hoger dan het dak van de oude molen waar hij woonde. En hij
moest altijd vertrekken naar de open plek van het bos wanneer de zon nog net achter de molen zat. Hij was dus flink te laat. Maar hij wist niet zeker of dat nu eigenlijk erg was of niet. In ieder geval stond hij onmiddellijk op en hij wandelde stevig door naar het bos. Maar toen hij daar toe kwam, was er niemand. Behalve de rustgevende geluiden van de wind door de bomen en het ritselen van de blaadjes, was er stil en vredig. Hij keek eens goed rond, maar hij zag geen spoor van winden. Het deed hem wel wat verdriet dat hij te laat was en hij miste haar nu. Hij dacht, dit is ons plaatsje. Ze komt hier vast en zeker toch terug. Laat ik hier gewoon wachten tot ze terugkeert. En daar stond hij, stil, in de rust en de schoonheid van het bos. Hij werd er stil van en hij dacht, vroeg of laat komt ze terug en dan zal ze me vinden, want hij kende haar. Hij bleef zo lang staan op die plek en hij bleef zo lang wachten dat er iets gebeurde. Hij merkte dat zijn voeten beetje bij beetje in de grond begonnen te zinken. Maar hij verzette zich niet. Zijn haar groeide langer en langer, tot het een wilde bos werd, waar de takjes en blaadjes van de bomen rondom hem invielen. Maar hij schudde er niet uit. Zijn benen en zijn armen werden stijf van het lange stilstaan, en wachtte. Maar hij strekte zijn armen en benen niet uit. Hij bleef staan. Stil. En onbewegelijk. En als je goed keek, begon er zelfs op zijn gezicht en op zijn handen en ook op zijn kleren een dun laagje mos te groeien. En intussen cirkelden winden al hoog in de lucht rond op zoek naar Stan. De wind ruisde door haar veren en ze ging zo snel en zo hard dat ze kirde van plezier. Ze probeerde Stans naam nog te roepen, maar het klonk meer als het kraaien van een fiere vogel. Ze riep wel Stan, maar het geluid dat ze maakte klonk als ja. Zo was ze nu eenmaal geworden. Maar ze was hem niet vergeten. Hij was daar ergens en ze zou nooit ophouden met zoeken naar hem. Maar overal waar ze keek, hoog in de lucht, zag ze alleen maar goudgele korenvelden. Groene weiden met witte stipjes waarvan de madeliefjes in het gras. Grote groene kruinen van uitgestrekte bossen. Maar ook fiere steden met torens en wegen en markten. En waar paarden en karren over de straten draafden. Nergens zag ze Stan. Ze ging nog hoger vliegen en ze volgde lange, brede rivieren die uit de bergen kwamen. Ze cirkelde rond de toppen van de bergen tot het zo koud werd dat ze bijna niet meer kon ademen. En toch kraaide ze ook daar tussen de bergtoppen zijn naam. Maar alleen de echo kraaide terug. En Stan intussen, die wachtte op haar, op de open plaats. Maar zelfs als ze eroverheen gevlogen was, dan had ze hem waarschijnlijk niet gezien. Zijn lichaam zag er nu uit als een verweerde, rimpelige stam, met hier en daar plukken mos. Zijn voeten in de grond gezakt en op zijn hoofd een wilde bos vol takken en blaadjes. Stan besefte dat hij iets moest doen. Hij moest weer bewegen. Maar dat was gemakkelijker gezegd dan gedaan. Hij stond al zo lang op deze plaats dat hij helemaal vastgegroeid was. Eerst trok hij één knie op, een klein stukje maar, en dat kraakte alsof er een dode boom omviel in het bos. Zijn linkervoet kwam langzaam uit de grond en hij zette die voorzichtig in het gras.
Zijn tenen zagen er zelfs uit als dikke wortels van een boom. Opnieuw met een luid gekraak trok hij nu zijn rechterknie omhoog en zette zijn tweede voet in het gras. Met zijn armen nog stram langs zijn lichaam begon hij traag te tjokken naar de rand van het bos. Traag, maar zeker. En hoe langer hij tjokte, hoe beter het ging. Hij stapte vastberaden door, langs uitgestrekte weiden en velden, langs steden en door donkere bossen trok hij verder. Nergens zag hij winden en toch voelde hij dat zij ook naar hem op zoek was. En tenslotte trok hij door een gevaarlijke hoge bergpas. En achter die bergen lag een enorme woestijn. Dat was er heet, heet en droog. Zover je kon zien, zag je alleen maar zand en duinen. En ook natuurlijk het gloeiende oog van de zon, boven midden in de blauwe lucht. Dit was de laatste tocht. De enige plaats waar Stan nog niet naar winden gezocht had. Als ze hier was, ja, dan moest hij haar zeker en vast vinden, want, en haar gaan redden, want, en veilig terug naar huis brengen, want in die woestijn was daar echt, daar kon je niet overleven. Maar een boom, ja, een boom hoort ook niet thuis in de woestijn, hè. En Stan was nog steeds een beetje een boom. Met zijn lichaam dat leek op een stam vol mos en zijn haar als een kruin van takjes en blaadjes en zijn tenen die eruit zagen als wortels. Dus na een poosje werd hij wel moe en dorstig van die hitte daar en van dat tjokken door dat duinzand. Heb je dat ook al gedaan, zo door de duinen stappen, door het zand? Dat is moeilijk, hè? Dat is vermoeiend. Dus zwijgend bleef hij nu staan. En hij begroef zijn voeten in het zand. Diep, heel diep in het zand. Want diep onder het zand, zelfs in de woestijn, zit er altijd water. En zo bleef hij daar dan staan. De zon ging stilaan onder. Want ook in de woestijn wordt het 's avonds donker en komt de nacht als de zon ondergaat. Stan rustte. En hij genoot. Zwijgend van zijn voeten in het natte zand diep onder de grond. Hij was bijna in slaap gevallen toen hij iets voelde in zijn kruin. Op een takje was een vogel neergestreken, die er erg moe en heel dorstig uitzag. Heb je dorst? Vroeg hij bezorgd. Maar hij zag dat het vogeltje zelfs te uitgeput was om te antwoorden. Pik wat mos van tussen mijn schors. Het is nog sappig en mals. Zal je deugd doen? Stelde hij voor. En het vogeltje volgde zijn raad. Ga nu maar slapen onder de blaadjes in mijn kruin. Dan ben je morgen weer de oude. Nodigde hij haar uit. En dat deed ze. Het vogeltje verdween, scharrelend, in de wilde bos bovenop zijn hoofd. En nestelde zich behagelijk op een takje. Tevreden deed Stan de ogen dicht en viel in slaap. De woestijn werd donker en koud, maar hij bleef stil en vredig staan, een eenzame, vermoeide boom met een vogeltje in zijn kruin, midden in de woestijn. Hij was de volgende ochtend ook als eerste wakker en hij was van plan vroeg te vertrekken op zijn zoektocht naar door de woestijn. Maar hij merkte al gauw dat er iets gebeurd was die nacht. Zijn kruin leek plots zo zwaar. Er lag zeker iets anders in die wilde bos op zijn kop dan plaatjes of takjes of een vogeltje. Hij probeerde omhoog te kijken, maar ja, in zijn eigen haardos kon hij natuurlijk niet kijken. Dus hij strekte zijn krakend zijn armen uit en haalde uit zijn kruin een slapend meisje. En het was winde.
Hij had haar gevonden. Of zij had hem gevonden. Opgewonden legde hij haar in zijn armen, maar ze werd niet wakker. Het leek alsof ze zo moe was dat ze nooit meer wakker zou worden. Stan kwam weer in beweging. Hij trok opnieuw zijn zwarte voeten uit de grond en hij begon stevig te stappen door de woestijnzand. Hij ging sneller dan ooit. Sneller dan hij ooit gegaan was, voordat de zon hoog in de lucht kwam te staan. En hij bereikte al, voordat de zon hoog in de lucht stond, het einde van de woestijn. Hij stond bovenop de laatste duin en hij keek uit over een uitgestrekte zee. Hij daalde de duin af en liep het strand op. Eindelijk zette hij een voet in het water en dan de andere. Stap voor stap verdwenen zijn voeten en zijn benen in het water. En toen stond hij stil. Het water klotste tegen zijn lichaam en al het mos, het zand en de gescheurde kleren die als schors aan hem kleefden, werden door het water van de zee weggespoeld. Maar het water maakte ook winden ze haar voeten nat en met een schok schrok ze wakker en keek ze recht in de ogen van Stan. Ze haalde haar handen in het water en ze waste zijn gezicht en zijn wilde haar dus schoon. En toen herkende ze hem. Ze omhelsden elkaar lange tijd en werden helemaal nat van de golven die tegen hen aanrolden. Winde en Stan. Stan en Winde. Ze zijn nu onafscheidelijk. Verschillend, maar toch nog altijd zo verliefd. Verschillend, ja, maar kwijt zijn ze elkaar nooit meer geraakt. Als Winde nu rent, dan vliegt Stan met haar mee. Alsof ze vleugels hebben. En daarna, als ze dan moe zijn, dan rust Winde in zijn sterke armen. Als in de takken van een sterke boom.